begrepen dat je hier een treinbaan had. Ja, dat had we gehad. Maar wat is er mee gebeurd? Luister, ik kon dat sowieso niet meer. Nu had ik alles weggedaan. Die man die me helemaal geholpen had, met vleugels. Ken je hem niet? Nee. Want die woonde het vroeger Schin op Heul. En het jongen niet meer was 11 enkelkinder en dingen willen toe. Van de meneer Vleugels? Of van u? Voor mij. Je hebt 11 kleinkinderen? Nee, niet 11. 8. Ach. Want wij worden in... Waar wordt het nou ook alweer als waar we geweest worden? In Boeges. Ja, Bocholt, ja. In Bocholt. En in Bocholt lieten we ook een naam vallen. Althans, we zeiden van we zien net in Vols geweest. En toen zeiden ze van, oh dat moet bij de meneer zien geweest. Heb je zijn treinen niet gezien? En we zeggen, wat voor treinen? Ja, die had vuur in Den Hof. Maar we hebben toen dooronder gestoomd. En toen zoek ze de treintjes niet. Ik kan je gewoon nog een paar aanzichtkaarten geven van de trein. Heb je die hier liggen? Ja, ja. Dan kunnen we in ieder geval zien wie het roet gezien heeft. Hè? Eén moment, ja, ik kan nog eens zitten, maar dat is. Mogen we binnenkomen? Ja, dat is geen, hè. Maar ik kan die dingen nog doen. Nu durf ik sowieso niet filmen. Nu film dat sowieso niet. Want. Nee? Ja, of wat? Nou, ik wil de aanzichtkaart wel even zien met de Ja, trein. dat kan je dat sowieso. En zit je even gewoon dat Ja, je... doe het voorzichtig. Ik zou die kussen even geven. Hey, hallo. Ja. Hallo. Weet ze waar ze naartoe moest gaan? Dan moest even naar Rudy gaan. Rudy is gek op puntjes. Hé Rudy? Ja, kijk. Ze weten hem ook blindelings te vinden altijd. Hè. Ja. Hey, bist ik net naar de kapper geweest? Bist ik net naar de kapper geweest? Hey. Hè? Baasje is even een aanzichtkaart halen, zodat we de treintjes kunnen zien. Kijk. Ja, dat kan dat wel schieten, hey, dat is wie het gemaakt werd. Je hebt me weer zeggen. Je kent dat ook, want dat kun je het schrijven. Och, dat is de vrouw van Marco Borsato. Ah. Je hebt me even daar zitten. Nou ja, zeg. En hoe is het afgelopen? De treintjes in de vuurtuin. Zou je dat dezelfde hond zien? Hé, hey, wist ik dat? Wist ik dat? Is dat dezelfde hond? Ja, ja. Ja? Is mij geschoren nu al. Ja, dat doe ik al, ja. Van de is nog de kapper geweest. Ja. Kom even heen zitten. We werden goed verzorgd. Maar... Best wel lekker bezig, joh. Moest een rondje geven, jong. Hé, maar nou goed je op de 9 te gaan, hè? Nee, 88. Oh ja, 88. Dan krijg je volgens mij toch wel op de 9 te gaan. Maar hey, vind je dat nou niet verschrikkelijk, dat die treinen wegzien? Ja, ik voel het toch niet meer. En zo willen ze er een klein parkeerplaatsje maken voor 2 auto's, met dat ze nergens plaats is. Maar ja, ik kan toch kijken wie het gemaakt is. Staat dat erin? Ja, Want dit hebben we de vorige keer hebben we dat. nee, dat hadden we nog niet gezien. Hoe zei ik toch, jong? Weet je, meisje? Ja, dat zit zich, hè?
Kijk. Hier kent ze dan een beetje zien van wie het goed heeft gezien. Kijk mensen, heb je toen eens ook een idee van wat we de vorige keer compleet gemist hebben? Maar ja, toen stonden we eronder, wisten we veel. En nu huurt ze dat van andere mensen en dan wil ze gewoon kijken. En dan bleek het gewoon weg te zien. Ja, dat was in 2011, dat de mevrouw Borsato, Leontien, als ze zit te kijken. Of Marco, of samen op de bank. Het is niet meer. Wat is meneer Willy nou aan het doen? Wat ziet gaan doen? Oh, kijk nou toch. Je wordt vast wat drinken aan het halen. Wat lief. Ik zeg maar niet dat je er ook komt en dat dat even pakken wil. Kan ik neem... Gaat het lukken? Wacht, dan neem ik die over. Kom, zet ik zo even, ik pak wel nog een stoel. Hé, maar komen er nou niet lui bij ook langs en om de treintjes te kijken terwijl ze er niet meer zien? Jawel, maar ja, is dan is dat te doen. Vanavond zijn we met vieren, hoor. Zal ik inschenken? Ja, zeker. Ja? En wat zit je in drinken? Brennen ze dat hier. Brandnetelsthee. En is dat waarom? Het is voor het bloed te reinigen. Al jaren. Al jaren. Werkt dat goed? Ja. Dan zet zich toch nog even. Is ze bang voor mij? Zegt hij. Nou, eigenlijk denkt Sanne van, wat moet ik nou doen, hè Sanne? Ja, Want eigenlijk hadden we tegen dich gezegd van, als stagiaire moest ze boete blijven. Ja. Maar, omdat het bij meneer Willy is, we zien hier toch nou zo ongeveer kind aan hoes, voor de tweede keer. Had je niet gedacht, hè Dat heb mensje? ik niet gedacht, Nee. absoluut niet. Zo. Lust ze dat eigenlijk wel? Tuurlijk. Ja? Oké. Een van euch wel eens brandnetel tegengedronken, jongens? Dagelijks. Serieus? Ja, gewoon. Komt ze nou mee? Bijna 900 afleveringen samengedraaid en zitten dat de iedere dag brandnetelen thee drink. Ja. Ook omdat het team bloed zuivert. Nee, ik heb er nog voor hoofdzonde met. Ik dacht, er maakt er Mathieu van. Dit is toch nog niet pingdong. Ja, Niet dat ze zuur brennen in de stoelvries. ja. Hé, maar nu de treintjes er niet meer zien, wat vind je dan nog leuk om te doen? Want de vorige keer word je het snoeiafval voor de zoen op het rumen, hè? Ja, ik keek Die nog. takken door. Ja, die horen we nog eens zeggen. We hebben een hoop vergeten. Nee, ik ga dingen zien. En dan hadden ze terecht moeten zeggen. Door is ook nog een hoop. Hoor. Nou, wafeltje erbij. Goed, ga je dan heen zitten? Nee, ik ga nog een stoel hoor. Oh. Als er maar bezoek komt, dan blijft er wel in beweging. Zeker. Mensen, uit Vols en omgeving, als je hier wel eens geweest ziet, ook al zien de treintjes er niet meer, volgens mij vind ik het wel leuk als er bezoek komt, want ja, dan wordt ze wel, wat is het mupke? Er wordt ze wel in de watten gelachen. Wat is het? Wat is het? Christig te weinig aandacht. Maar ja, goed. 2 parkeerplaatsen. Hallo! Ik zal eens kijken of ik hem niet kan helpen met de...
Moet ik ook helpen? Meneer Willy? Kan ik ook helpen met de stoel? Je kunt ook ik me voor doen. Rudy? Kom eens even, jong. Wat he- wat? Oh, dit is... Is dat ook echt genoten? Dat is mijn vrouwje weer, die is gestorven. Ja, dat heb je ons de vorige keer verteld, ja. Maar dit is één groot familieplakboek eigenlijk. Ja, ja. Wat opbouwen met wat. Jong, hang ze vast. Ja, ik hou vast. Waarom mij het Ik ga nou niet. Maar als de klok slaat, begint dan het treintje te rijden. Ja, ja, wat, dat kan ik zo zien. Rudy, kijk. Kijk, het is niet helemaal. Oh, ik weet het niet. Ja, het gereden. Kijk. Ik denk dat de batterij leeg is. Hé, maar wordt dit van de pap geweest? Nee, dat had niet zo heel. Nee. Waar is Kijk. Hij is voor iedereen eng hoor. Oh, we kregen allemaal een... Ja, het is nou echt een collectors item geworden. Want de treintjes die geven het niet meer. Heb je die zelf laten maken? Nee, Nee? mijn dochter die aan een drukkerij. En wie is dat? Pas klaar, batterij Overhoven. Ophoven. In Ophoven. Is het daar? Oh, Ken ik. Ja. Ja. Het Annemie. En het Annemie dat deed nog filzen hoor. Filzen dat is met stof allerhand figuren maken. hey, maar als je naar de supermarkt gaat, dan heb je altijd een muntje wel voor het kerken, of niet? Ja, ja, maar dat kan er je nog. Kleindochter. Door nog meer het station van Vols. Dit was natuurlijk ook aanwezig bij de treintjes.